praktisch is heel letterlijk. En zijn fatsoen. Maar jij moet achteraan. In het donker ergens staan zoals het hoort. Maar eens dan kom je dag, dan naar een zulk dan gaat er de bloed en witten aan je rok. Eerlijk met elkaar, naar de kerk gaan gaan. Oh, wat zullen ze dan krijgen? Ja, ik heb altijd gedaan. Als mijn hart in de kroeg hier, in je